begrijp ik. Je zit in Atlanta. Ja, maar Laura, dat is dus niet aan mij. En ik weet het eerlijk gezegd ook niet. Nee, maar ik zal wel vragen of ze je zo snel mogelijk belt. Ja? Oké, dag. Heb je ook een sms van Bianca gehad? Ja. Lieve vriendinnen, kunnen jullie om 8 uur hier zijn? Ik heb wat uit te leggen. Die heb ik dus ook gehad en Laura ook. Oh, daarom wilde ze je. Ja, maar ze kan niet, want ze zit in Atlanta einde van de congres voor de Rose Garden. Maar ze wil natuurlijk weten wat er speelt. En of ze zich zorgen moet maken. Ik wist gewoon niet hoe ik moest reageren. Julia? Ik zit te denken, vind je het niet gek dat ze mij uitnodigt? Nou, hoezo? Jij bent toch ook een vriendin? Maar ik weet het toch al? Want ik was erbij toen ze het hoorde. En misschien wil ze je erbij hebben als steun? Nou, dat kan ze ook aan Anton vragen. Ik weet niet wat het is, maar ik denk dat er meer aan de hand is.